toch interessant om nog even met u door te praten over Dawn. Ja. Want u heeft haar dus. Waar is ze trouwens nu? Ze is op werk. Oké. Wat doet ze? Ze vliegt komkommers in een kast. Bij dit weer is het perfecte, hoe moet ik zeggen, omgeving voor haar. Hè? Het is net als thuis. Ja. Ja, wat is de gemiddelde jaartemperatuur op Jamaica? Ja, 34 graden. 34 graden. Dus die loopt daar fluitend rond, terwijl de rest loopt te zweten als een... Ja, zo moet je het voorstellen. Hey, ja. Probeer haar eens te beschrijven. Hoe ziet ze eruit en wat voor een karakter heeft Dawn? Ja, Dawn is ook daadwerkelijk de vroege vogel. En die altijd vroeg opstaat. Die early bird. Ja, ze begint om 6 uur te werken, maar ze staat om 4 uur al op. Ja, en dan begint ze, weet ik, huishouding en de afwas doen of wat ik. En langzaam klaarmaken voor het werk en om 6 uur 30 zit hij al klaar om mij te wachten van nou kom, jetzt kannst du mich naar werk rijden. Oh, oké. Ja. Oké. Ja. Dit is een hartstikke lieve vrouw. En ja, ik zou geen betere vrouw kunnen vinden als die. Dat is een zesser in de loterie, weet je wel. Echt wel. Geweldig. Hey, en elkaar leren kennen op Jamaica. Ja. U was daar aan het backpacken eigenlijk? Ja. Ik wil me uiteindelijk maar ook, dat was de planning, ne, in Jamaica te settelen, zeg maar, daar te gaan. Van Nederland verhuizen naar Jamaica, dat was wel de planning, maar dan kwam helaas dit ongeluk daartussen. En dan hebben we andere plannen moeten maken. Dan heb ik gezegd, ik zou graag willen naar Jamaica gaan. Weet maar je u wel. zit ook met die revalidatie elke week, hè? Ik zei, ik ga niet. Ik zeg, dan doen we dat anders. Dan kom je maar hier. Dan moet je leren vriezen, weet je wel. Oh, maar dat was oké. Je moet leren vriezen, ja. Maar, ook hier de eerste keer ijs en sneeuw gezien. Hè? Heeft ze het er moeilijk mee gehad met het aanpassen? Nee, eigenlijk niet. Ik heb het erger verwacht. Nee, maar die aanpassing is redelijk goed gegaan. Ja. Dus ik heb meer moeite gehad om me aan die warmte aan te passen als zij van de warmte in de kou. Oké. En hoe is het met een Jamaicaanse hier in Nederland qua way of life? Mooi, ja. Ja, ze kan hier goed... Ze komt overal terecht en de taal is ook inmiddels. Ja, we praten 3 talen hier in ons familietje. En dat is einmal 1 keer Duits, Nederlands en Engels. Ook onze taal, we praten ook soms gemixt, weet je. Dan zit er in zin Duits, Engels en Nederlands in. Ja, dat is gewoon zo. En hoe ging het tussen jullie twee qua cultuurverschil? Want Jamaicanen, weet je wel... die zijn pepperig. Ja, maar ook pepperig vrouwen. Hebberig. Pepper. Ja, er zit pit in. Pit in, heet. Als je heet eten of curry eet, weet je wel. Oké. Ja, maar Duitsers zijn over het algemeen goed georganiseerd en gründlich en... Dat clasht een beetje. Ja? Daar heb je goed gelijk. Ja, dat clasht dan een beetje. Er is dan zo'n beetje, het moet alles mooi zijn. En dan wordt dan ook soms dingen omgezet in het huis. En de Duitser is dat gewend ergens te grijpen, dat is het, weet je wel. En ik weet, daar is dat ook. Ik kan die ogen dicht doen en ergens vinden. En dan, dat is dan een beetje in onze huishouding veranderd. Maar u krijgt dan denk ik wat extra pepper van Dawn. Wat krijgt Dawn van u? Ja, als het dan zo komt, dan moet ik de man spelen, maar 1 keer zo met de vuist op tafel slaan. En dan zeggen van, nou, dat vind ik niet leuk wat je doet. Of, ja, dan gaan we het gesprek aan. Het is niet dat het servies door het huis vliegt. Nee, dat doen we niet. Nee. Jullie lossen alles pratend op? Absoluut. En we hebben ons eens uitgezegd van, nou, als we ruzie over de dag hebben, we gaan dus avonds in bed, avonds moet het ruzie, moet weer bijgelegd zijn. Ja. En we gaan nooit zonder een kus slapen. Dat is heel belangrijk. Zo moet dat ook? Ja. En daarom heb ik gezegd, ik heb die echt een goede vrouw voor mijn leven gevonden. Ja, daadwerkelijk. Op Jamaica nota bene? Ja.
Hey, en, Had ik nooit verwacht dat het maar ooit zo komt, maar ja, goed. Man weet het ja nooit. Ne? waar kwam u haar tegen? Ik stel me dan voor, op het strand rondom een groot kampvuur waar allemaal mensen muziek zitten te maken. Nee. Auch een ganz simpele Art und Weise, manier. Ik ben bij zo'n winkeltje geweest. Ik wilde een paar biertjes halen zoals het daar is. En ja, een beetje snoep. En ja, moesten wachten op de eigenaar. En ja, en der kwam niet. Ja, en ze kwam zij daar langs lopen. En in Jamaica is dat zo'n beetje dat als mensen, als witte mens gezien wordt, ja, jetzt moet ik zeggen witte mens, Ja. dat niet dat racistisch ook, maar die wordt als portemonnee beschouwd. Je wordt van iedereen aangevraagd, hey, hebt u maar $50, hebt u maar $20, je kunt niet verlopen, wordt je niet gevraagd voor iedere keer voor geld. En als mijn vrouw daar langs liep, mich gezien had, kwam die op een gegeven moment naar mij toe en meinte zo, meneer, hebt u iets te eten voor mij? Ik heb sinds 3 dagen niks meer gegeten. Wow. Dat was dan voor mij zo wat van, oh, wat is dat dan? Normaal vraagt iedereen voor geld. Ja, en dan heb ik haar gezegd, ja, ik heb wat te eten. En ja, er was eten ook over. Ik had een strandfeest meegemaakt en daar was kreeft, also lobster over. En dan heb ik die mevrouw gevraagd van, nou, dat heb ik nog in het hotel liggen als je dat wilt. Ja, en dan vertelt zij mij, ja, ik heb nog $50. En dan heb ik voor 3 dagen te eten. En dan heb ik ze aangekeken, ja, wie, van een halve lobster, wie kan je daar van 3 dagen eten? Ja, zegt ze dan van, ik heb $50, ik ga een zakje viskoppen kopen. En met die lobster ga ik vandaag dat vlees eten. En met die schildpad samen maak ik een vissoep. En dan heb ik 2 dagen weer van te eten. En daar was ik zo verbaasd van, dat iemand aus niks, of bijna niks, zoveel kan maken en 2 dagen eten. En dan, ja, dat was ik zo van, wat een vrouw. Daar had ik dat ze nog mooi was, nog gar niet in de gaten gehad. Weet je wel, dat heb ik eerst nog later na vastgesteld. Nou, u heeft eerst naar binnen gekeken en toen pas naar de buitenkant. Ja. Wow. Zo moet het eigenlijk ook. Ja, maar ja, Maar- ja, en zo kwam het dan zo. En toen heb zei ik je... het spul gegeven Ja? en ja, dan bye. Ja. En ik had daar op Jamaica een crossmotor geleend. Ja, dat was mijn fabel ook. Ja, daarom ben ik ook met de crossmotor verongelukt. Ik had vroeger ook crossmotor gereden. En en daar altijd 's morgens lekker in de bergen ingegaan met de crossmotor. En ja, met zo'n trainingspak aan. Ja, en als het warm werd, jasje uit, achterop en maar schuren. Ja, en op een gegeven moment ben ik wel richting het hotel gegaan. Heb blijkbaar die jas van de motor verloren. Ja, en de volgende dag was ik am strand, kwam zij aanlopen. Meneer, je hebt hier een jas verloren. Ik heb het gezien. Ik zei, wow. Normaal krijg je spul niet terug in Jamaica. Wat weg is weg, krijg Nee, je maar nooit daar meer terug. uitgerekend zij dat jasje vindt. Ja, het was zo. Good karma. Absoluut, absoluut. En ja, dan kwam één ding van het andere. Ik was daar zo van verbaasd dat ik gezegd heb, ne, van nou ja, als iemand zo eerlijk is, dan mag hij ook nog die broek voor hebben. Heb ik het trainingspak cadeau gegeven en nog een handdoek en ja, wat man halt zo over had, om einfach netjes te zijn. Ja, en dan hebben we ons zijn we ons nader gekomen en ja, nou. Geweldig. En dat avontuur met ook dat trouwen, dat was ja ook een echt avontuur. We zijn in Kopenhagen getrouwd. Waarom in Kopenhagen of all places? Ja, omdat dat veel makkelijker is. Echt waar? Ja. Ja, in die tijd, ik heb een vriendinnetje in Almere wonen. En van haar, de broer, der was in die tijd burgemeester van Kopenhagen. Dat wil je niet geloven, maar het is zo. En die kwam aan en zei, ja, waarom gaan jullie niet in Kopenhagen trouwen? Mijn broer is toch burgemeester, die kan dat zo doen. Dus de burgemeester van Kopenhagen heeft jullie getrouwd? Ja, Frank Hedegaard. Ja. Fantastisch. Ja. Geweldig. Dan moesten wij helaas 2 keer naar Kopenhagen rijden. We kwamen terug. Ja, het was zo, mijn vrouw moest terug. Ja, na 3 maanden mag ze hier blijven. En dan hebben we beslist, ja, kom, zullen we proberen dat we kunnen trouwen. Als we dat voor elkaar krijgen, dan vergeet het maar. Hè. Dan is die vlucht terug nihil. Ja, dan is dat geld weg.
maar je bent hier, dat is de grootste schat die ik zou krijgen. Ja, en zo hebben we dat dan ook gedaan. Trouwen is alles mooi gegaan. 9/1/2009, onze trouwdag. En dan kwamen we hier terug. 9 januari. Ja. En kwamen we terug naar de gemeente hier in Horst. En kwamen bij de gemeente. Trots. Ja, we zijn getrouwd. Nou, mag ze blijven. En mijn vrouw dreht dat ding om. Ze zegt, ja, maar daar is geen apostille-stempel op. Een apostille-stempel heb ik nog nooit gehoord. Ja, ik zeg mijn vrouw, maar wat betekent dat? Ja, zonder die stempel, dat is een bevestiging dat dat ook een daadwerkliche oorkonde is. Ja, in Duits zeggen ze beglaubigung vom Notar. Een zegel of zo? Ja. God. En was het, en dan heb ik tegen mijn vrouw gezegd, kom, we gaan maar even nog maar snel naar Kopenhagen. Dan zijn we in één ruk naar Kopenhagen, stempeltje erop, wieder terug. En dan de volgende dag, ja, presently, proudly present. Ja, en dan mocht ze blijven.